ja, ik ben altijd aan het werk, want ik hou van werk. Ik hou van dit programma, van theater maken, van muurtjes stukken. Je snabbelt wat bij. Maar ik hoor altijd dat het ook heel leuk is en vooral goed voor je om een hobby te hebben. En die heb ik eigenlijk niet. Dus nu zoek ik een hobby. Maar hoe kom je aan een hobby? Gelukkig werken er op mijn redactie heel veel mensen met een hobby. En ik dacht, misschien moet ik er gewoon een paar uitproberen. Voor mij leuk, want dan ontdek ik nieuwe hobby's. Voor mijn medewerkers leuk, want dan kunnen ze ook hun vrije tijd met mij doorbrengen. Dus, win-win-win. En vandaag ga ik mee met Tom. En Tom werkt bij ons op de redactie als schrijver. En dit is zijn hobby. Ja, vandaag ben ik met mijn collega Tom hier. En Tom heeft als hobby... Ik weet het eigenlijk helemaal niet. Wat is jouw hobby? Hardlopen. Ai. Daar heb ik net niet de juiste kleren voor aan. Ai, dat is wel jammer. Hardlopen, ja? We gaan hardlopen. Ergens heen of gewoon voor de lol? We gaan ergens heen lopen en daar gaan we dan lopen. Prima, let's go. Ik heb jouw benen volgens mij nog nooit gezien. Dus het is wel wat wennen, hè? Ja. Ja, dit is jouw hobby dus. Ik vind dit superleuk. Dit vind je nu al leuk? Eigenlijk wel. Je bent 2 meter bezig. Ja, nou, ik vind het de grappigste lopen die ik ooit gedaan heb, denk ik. Hardlopen is gewoon lekker makkelijk. Je bent even de deur uit en je bent zo'n half uur weg. En dan ben je best wel snel moe. En dat is lekker. Daar gaat het om moe worden. Moe worden, ja. Nou, dan ben ik klaar. Moest ik wel zeggen. Nee, hey. Oh, jij loopt ook wedstrijden, toch? Marathons. Ja, dan wordt het wel wat serieuzer. Dus dan train ik wel 5 keer per week of zo. Maar dat doe ik niet het hele jaar door. Maar nu denken mensen thuis denken van... oh ja, gewoon een gast die een beetje hard loopt. Maar wat is jouw snelste tijd marathon? 2:34. En 2 uur 34. Ik weet er niks van, maar ik hoor dat dat dan bizar hard is. Ja, dat is best wel snel. Ja. Maar de snelste tijd ooit is onder de 2 uur. Dus daar zit ook nog wel ruimte voor mij. Ja, oké. Wat is dit? Echt belangrijk is dat je tijdens het lopen goed kunt drinken. Ja. En dat kunnen we even oefenen. Je bedoelt oefenen als in... Je rent er langs Ja. en je pakt een bekertje. Gebeurt jij het dat op? vaak? Ja, dat moet. Ja, niet met trainen. Nou, nee, dat lijkt me wel zo gek. Ja, heel goed. En nu door. Als je echt moe wordt, Ja. dan word je ook een beetje dom. Dom? En dat is heel ontspannen. Wat bedoel je? Nou, dan kun je er gewoon niet meer uitgaan. Ja, dus aan het begin denk je van, het is best... hoe lang zijn we al bezig? En is het een beetje saai. Maar als je moe wordt, dan kun je niet meer nadenken. Oh, dus Dat dit is best ontspannen. een soort meditatie eigenlijk. Eigenlijk wel. Oké, nu ben ik bijna om, hè? ik begin aan boord te Het wordt komen. een heel kort item. Maar dat heb ik, mijn hersenen staan altijd heel vaak Ja. te lang aan. Ja, Dus als ik die op een of andere manier soms uit kan zetten... Nou, ik vond het eigenlijk best wel lekker gaan. nou, lekker. Ja, we kunnen ook even normaal tempo lopen anders. Normaal tempo. Ja. Gewoon heel eventjes. Tom! Oh, Hoe is mijn techniek eigenlijk? goed. Je zakt misschien wat een beetje door je... Ja, nou, het gaat wel. Het gaat wel. Wil je nu stoppen met naar mij kijken? Dat vind ik heel ongemakkelijk. Hey, we zijn er. We zijn er. Nou, ja. Yay. Nee, wacht even. We gaan even iets oefenen. Wat? Want jij zei net dat jij heel graag wedstrijden wil gaan lopen. Ja. Bij de finish staan dan altijd een fotograaf. Ja. En je moet er dan voor zorgen dat je dan niet helemaal zo de finish overkomt, maar dat je misschien even leuk, vrolijk gaat doen. Maar Dat je daar het heb je echt toch helemaal leuk geen energie voor na 42 kilometer? Nee, maar dat moet je dus wel echt even toch proberen. Je kunt even oefenen. Ja? En is het niet heel erg kut dat je in de wetenschap dat je hetzelfde leuk vindt als wat Dick Schoof leuk vindt? Ja, dat is wel een pijnlijk puntje. Het was voor veel mensen een zwaar jaar met dit kabinet, maar En voor jou extra. voor hardlopen was het wel echt kut. Wel lekker, maar ik zou het toch misschien nog 1 keertje doen. Want het komt wel op de voorpagina van het Noord-Hollands Dagblad. Ja, of de Gooi en Eemlander. Oké. En dan loop ik erheen en dan Ja. heel even knap. En luister jij dingen of podcasts? Of, Ja, soms wel. Ja. Als ik echt rustig loop. Ik heb wel eens gerend met muziek
En dan vond ik het heel moeilijk als de muziek niet de tempo had. Ja, ging je echt zo. Ja, dus ja. En dan had ik per ongeluk te langzaam muziek op. Of van die driekwarts muziek. Dat je denkt, wat doe ik allemaal? Ja. Op Bach. Ja, Zo. ja. En zo, ja. Oké, je moet even bedenken, je vrouw staat hier, je kinderen zijn hier, al je vrienden. Je bent 80 kilo afgevallen en je hebt gewonnen, dus kom op. Iets knapper kijken nog. Hoeft echt maar 1 seconde of zo. Ik weeg 80 kilo. Weet ik veel. Oh, ik kwam van 160. Precies. Oké, ja. Dus ik ben nu nog moe. Ja? Ik ben nog niet... Dit is perfect. Dit wil je. Dit is hem toch? Ja, dit is hem. Ik heb zoveel gegeten, Lekker, man. Nou, ging wel lekker, toch? Ja. Wordt dit je nieuwe hobby, denk je? Ik weet het niet, man. Het is wel... Ik vind het niet stom, maar ik hou het denk ik toch functioneel. Hardlopen, als je de trein moet halen of zo. Wanneer moet jij de trein halen? Oké. Het was een leuke ochtend, maar ik blijf nog even doorzoeken naar de perfecte hobby.